in mijn eentje op pad in Zeeland. Dat kan dit jaar niet. Dus we rijden zo weer de eentje terug de garage in. Maar jullie worden natuurlijk allemaal gevraagd een filmpje in te sturen over carnaval 2021. Annelies, wat heb je in je handen? Ik heb een foto in mijn handen van 2005. Toen ben jij getrouwd met de boerenbruiloft. Maar ja, dat kunnen we nu niet opnieuw doen, hè? Nee. Goed, zullen we dan maar weer instappen? Dat is goed. En wat gaan we doen? Dansen? Oké, de Polonaise. Nee, de olé olé. Olé! Olé! U wordt uitgenodigd een filmpje in te sturen voor Valentijnsdag. En dat gaat ongeveer op deze manier. Annelies, hier heb je een bosje bloemen. Oh, dankjewel, Jan. En als je raadt welke vlag dat dit is, dan Even goed krijg kijken. je een... Zeelse babbelaar. Alsjeblieft. Dus het is de Zeelse vlag. Ja, en wel een papiertje eraf doen, hè? Beste Oel en Oelin, we staan aan de vooravond van carnaval. Carnaval zal niet zijn zoals we gewend zijn. Maar we hebben toch een mooi feestje van maken. Dat gaan we zeker doen, Prins Benny. En ik hoop dat al de mensen thuis, in de huiskamer of in schuur of waar dan ook, er ook een prachtig carnavalsfeest van gaan maken. We gaan er een heel mooi programma van maken. Kijk online mee bij ons. Ik zou zeggen met z'n allen. Voilà. Beste carnavallers van heel West-Vlaanderen. Sinds de 11e van de 11e is het carnavalsvirus natuurlijk gegroeid. Met als hoofdstad natuurlijk Ulahat, Aardenburg in onze gemeente. Het centrum van de carnaval. Maar dit jaar is het heel anders. We vieren carnaval vooral thuis, digitaal en met een heel mooi programma wat door de Nachtulen is bedacht. Chapeau, Nachtulen, voor de creativiteit. Aan mij de eer en de start om het carnaval van start te laten gaan met het overhandigen van deze mooie sleutel. Normaal gesproken doen we dat natuurlijk aan de start van de mooie optocht in Aardenburg, in Ulahat. Maar ik ga hem nu heel snel in de brievenbus doen en dan komt hij snel naar jullie toe om op een alternatieve manier carnaval te vieren. Geniet ervan, hou het veilig en Prins Murphy, hij komt eraan. All you need is love, bam ba da da da. All you need is love, love, love is all you need. Liefde, dat is wat we allemaal nodig hebben. En God is liefde. We lezen het in de eerste Johannesbrief. Vrienden, laten we elkaar lief hebben, want de liefde komt van God. Iedereen die lief heeft, is een kind van God en kent God. De mens zonder liefde kent God niet, want God is liefde. God is liefde. 3 woorden die zogezegd ons geloof samenvatten. God heeft ons als eerste lief gehad. En toen hij de mens heeft geschapen, zei hij ook, het is heel goed. Een liefde die onvoorwaardelijk is en altijd. Laten wij vanuit die liefde ook elkaar lief hebben. Jezus leert het ons in het dubbelgebod van de liefde. Heb de Heer uw God lief en uw naaste zoals uzelf. Het is belangrijk dat we op een gezonde manier van onszelf kunnen houden. Ons kunnen respecteren en waarderen, wat anderen ook zeggen. U mag in de spiegel kijken en zeggen, ik ben kostbaar in Gods oog en altijd meer dan de moeite waard. We leven in een moeilijke tijd en misschien heeft u het op dit moment zelf ook wel heel erg moeilijk en weet u niet hoe het verder moet. Laten we omzien naar elkaar, zoals Jezus ook altijd naar de mensen omzag. Laten we kijken met een helder oog naar elkaar. Dat we elkaar bemoedigen, dat we elkaar opbeuren en optillen. Dit is onze tijd
En ook aan ons de opdracht om er ook het beste van te maken. Er zijn ons veel voorbeelden gegeven in het geloof en in de samenleving hoe we om kunnen zien naar elkaar. Ik wens het u in deze dagen ook van harte toe. Ik wens u liefde toe op de dag van Valentijn. Ik wens u hele leutige dagen toe op de dagen van carnaval, een voorbereiding op het hoogfeest van de liefde, Pasen, waarin Jezus zijn leven heeft gegeven uit liefde voor ons. We vieren dan dat Jezus de dood heeft overwonnen. Een leven, een liefde die ons leven doet. Ik wens jullie vrede, liefde en alle goeds. En ik zou zeggen, Alaaf. Kijk, beste Jan, dit jaar kan het eventjes niet, maar volgend jaar zijn we van de partij. Lekker carnaval vieren met z'n allen. Groetjes! Hoi! Goedemorgen, ik ben Lia. Het is vandaag Valentijn, 14 februari 2021. Oh, ik ben niet alleen. Kijk eens, die hebben allemaal een boeket bloemetjes mee. Ja, Valentijn is in de liefde, maar ook gewoon in vriendschap. Dus even denken aan uw geliefde, uw familielid, aan vrienden, maar ook aan uw buren. Zomaar een berichtje, via de telefoon, een appje of een postkaartje. Dat vinden mensen geweldig in deze lastige tijd. Want de liefde is slechts een woord, totdat je iemand ontmoet die het heel veel betekenis voor je geeft. Dat kan op alle gebieden zijn. Maar ik wens u allen een hele fijne Valentijn. En tot later. Dag. Lieve mensen, 14 februari, Valentijn, alles op de liefde. Maak er iets heel moois van op 1,5 meter. Groetjes van de koffietruc. Alaaf, mijn naam is Patricia van der Vijver, fractievoorzitter voor het CDA Sluis. Zelf ben ik niet zo'n carnavalvierster, maar gelukkig heb ik een vriendin die dat goed kan compenseren. Alaaf! Helaas kunnen we dit jaar geen carnaval vieren door corona. Maar tradities zijn er om in eer te houden. Als het niet gaat zoals we willen, dan proberen we er samen voor dat het toch gaat lukken. Zoals bijvoorbeeld in Aardenburg. Daar hebben ze de mensen opgeroepen om hun huizen en hun winkeletalages te versieren in carnavalsfeer. Ik kom zeker kijken naar jullie creaties. Naast de bijzonder gezellige periode van carnaval, komt er ook nog een weekend vol met liefde. Hoe bijzonder is het niet dat carnaval en Valentijn in 1 weekend vallen? We wensen u dan ook heel veel liefde toe. En misschien heeft u een gezellig diner thuis. We proosten op de liefde en alaaf op carnaval. We kijken samen naar de toekomst. En wie weet, hopelijk kunnen we volgend jaar samen proosten en hossen we met z'n allen gezellig samen tijdens carnaval.